Goeiedag iedereen uit Terneuzen. Dus hier momenteel de havendagen. Het is rond de middag. Ik zal nu terugkeren naar huis. Er is ook een leuke short. Dus je kunt de Street View nog volgen van mijn route. Ik ga nog even langs het toeristisch punt. Hier aan het stadhuis. Absoluut de moeite om langs te komen. Ook een kermis aanwezig en zo. Zo, het toeristisch punt de Neuzen van Terneuzen. Ik ga terugkeren langs de zeedijk. Dat is ook wel aangenamer voor de beelden. Zo, nog een beeld hier op de winkelstraat, de Havenstraat. Ook verder een autoluwe zone. Is ook wel interessant om even boodschappen te komen doen hier. Dus het aantrekkingspunt hier in Terneuzen is vooral de fietsroutes, wandelroutes ook in combinatie, rust aan het water. Dus een pracht van een zeedijk hier. Dus via deze route kan je dus verder fietsen naar Walshoorn, maar natuurlijk dan de afslag aan de rechterkant. Mogelijk voor de N290, je aansluiting op naar Hulst. Voor de fietsers dan wel via Zaamslag. En voor de rest hier echt een pracht van een locatie. Hè. Ja, ook van belang de goede fietspaden.
ja, vanaf 1 juli wordt de elektrische step toegestaan in Nederland op de openbare weg. Dus in principe kan men ook via deze fietspaden naar hier. Ik zeg, het is wel interessant, je kan vlot door. Er zijn natuurlijk wel bijkomstige specificaties op het gebied van die steps, maar bon, dat is nog niet volledig op punt. En je krijgt ook wel een jaar de tijd om hier dan in Nederland een kentekenbewijs in orde te brengen. Dus ja, er is wel een ruime tijd, dus het kan wel interessant zijn in afwachting van dergelijke step in bezit te hebben. Maar natuurlijk, men zegt ook, het moet een step zijn die goedgekeurd is door de RDW. En die steps, vele steps zijn nog niet goedgekeurd, dus misschien is het ook wel verstandig wat te wachten totdat je een model hebt die toegestaan wordt. Want ik zeg, als je dan met een model zit dat ze niet goedkeuren, dan sta je daar. Dus dat is de richting hierop van Othene. Normaal kan ik hier verder voor Walshoorn. Ik ga nu al afslaan de richting op van Othene dan.